Yo mensen, welkom weer bij een gloednieuwe video. Mijn naam is Evert Olsthoorn en vandaag gaan we weer nog een reactievideo doen. De vorige keer deden we een reactievideo van de presentatoren van het Eurovisie Songfestival. Dit keer gaan we iets anders leuk doen. Het heeft namelijk wat met Game of Thrones te maken. Een bepaalde personage van Game of Thrones om precies te zijn. En die personage is TYRION Lannister. We gaan vandaag reageren op compilatievideo's. Ik vond hem echt geniaal in de serie. Ja, ik wil eventjes weer door de compilatievideo's heen gaan om echt zijn meest geinige momenten eruit te halen. Want ja, hij was een personage die goed gevoel voor humor had. En ja, dat is het zo'n beetje. Goed gevoel voor humor. Echt, je zult het vanzelf zo meteen merken. Voordat we beginnen moet ik ook echt credits geven naar de acteur die hem had gespeeld. Want ja, dat was gewoon geweldig. En ja, daar gaan we nu vandaag op reageren. Voordat we beginnen moet ik jullie wel gaan waarschuwen voor spoilers natuurlijk. Voor de serie Game of Thrones. Want ja, we gaan nu compilatiebeelden bekijken van Game of Thrones. Dat wellicht wat 1 of 2 dingen uit kunnen lekken voor degenen die nog niet de show hebben gekeken. Dus wees daar wel op gewaarschuwd. Anyways, let's hop straight into this. En hier zijn we dan op YouTube. We gaan maar 1 video bekijken deze keer. Dat is de bovenste. Dus laten we gewoon snel beginnen en heel veel plezier mee kijken. Let's start. Take you for a hunter. The greatest in the land. My spear never misses. Didn't take you for a hunter. En toen zei hij, the greatest in the land. My spear never misses. Nou, daar heb je al wat. Why'd you read so much? Well, my brother has his sword, and I have my mind. And the mind needs books like a sword needs a whetstone. Dat zal ik in gedachten houden, al lees ik totaal niet zelf. Dat verklaart wel heel veel ineens over mij, zeg. How would you like to die, Tyrion, son of Tywin? Dit is het meest geweldige momentje. Een van de meest geweldige momenten. How would you like to die, Tyrion, son of Tywin? In my own bed, at the age of 80, with a belly full of wine and a girl's mouth around my cock. Hier mensen, hier ga ik gewoon een TikTok van maken, echt. Ja, laten we eerlijk zijn, wie wil nou niet zo uitgaan? Als je gewoon bedreigd wordt door een vuurwapen, gewoon dat zeggen. You're funny. Daar ben ik het hartstikke mee eens. You're always so clever with your schemes and your plots. Schemes and plots are the same thing. What do we have? Does that mind of yours you keep going on about? Well, I've never actually been able to kill people with it. Good thing. Zou wel leuk zijn. I'd be out of a job. Oh, Bran is net zo geweldig. It's hard to put a leash on a dog once you've put a crown on its head. You can't insult me! We've had vicious kings. Joffrey. Nee. Die is gewoon nee. And we've had idiot kings, but I don't know if we've ever been cursed with a vicious idiot. You can't! I can, I am. You're talking to a king! And now I've struck a king. Did my hand fall from my wrist? The Lord of Light wants his enemies burnt. The drowned god wants them drowned. Why are all the gods such vicious cunts? Where is the god of tits and wine? Zie je, dat vraag ik me nou ook mijn hele leven af. Ik bedoel, we hebben Thor, God of Lightning, Loki, God of Mischief, en the Goddess of Death. Ben haar naam vergeten. Where is the god of tits and wine? I expect you'll tell lies about me, about Joffrey. Any lies in particular? You're a clever man. But you're not half as clever as you think you are. Still makes me more clever than you. Altijd mooi wanneer Tyrion gewoon Cersei trolt. I hear you owe that boy a significant debt. Only my life. Not all that significant, I'm afraid. Eldrick Sarsfield and Lord Desmond Craycourt. Sir Eldrick Sarsfield and Lord Desmond Craycourt. What are you doing? I have a list. A list of people you mean to kill? For laughing at me, do I look like Joffrey to you? No, death seems a bit extreme. Fear of death, on the other hand. You do well to remember that, you little monster. Oh, I'm a monster. Perhaps you should speak to me more softly then. Monsters are dangerous, and just now kings are dying like flies. Oh. I'm fucked. Denk Joffrey nu. Trial by combat. Deciding a man's guilt or innocence in the eyes of the gods
by having two other men hack each other to pieces. Tells you something about the gods. You want revenge against the Lannisters? I killed my mother, Joanna Lannister, on the day I was born. I killed my father, TYRION Lannister, with a bolt to the heart. I am the greatest Lannister killer of our time. Wauw. Wauw. I swore I would kill him if he ever returned. A ruler who kills those devoted to her is not a ruler who inspires devotion. Dat is goed voor een aanzichtkaart. But what great thing has ever been accomplished without killing or cruelty? It's easy to confuse what is with what ought to be, especially when what is has worked out in your favor. Wauw, dat is het eerste deel wat ik totaal niet volgde. Dragons do not do well in captivity. How do you know this? That's what I do. I drink and I know things. Wauw, dat het zo makkelijk zou zijn. The history of the world is a history of great conversations in elegant rooms. Who said this? Me. Just now. Quote van Tyrion Lannister. Ik ben vergeten wat hij zei. You're in the great game now. And the great game is terrifying. And you saw them? And I trust the eyes of an honest man more than I trust what everybody knows. But a wise man once said that you should never believe a thing simply because you want to believe it. Dat zijn pas wijze woorden. Father would have been proud. Don't talk about father. Listen to me. I once told Bronn that if I ever saw you again, I'd cut you in half. It'll take you a while with a sparring sword. Hoe lang zou dat eigenlijk duren? En dan mensen, zullen we het met die lijn ook moeten afsluiten. Ik vond het echt super geinig om hier eventjes weer op terug te kijken. Tyrion Lannister is gewoon mijn favoriete personage in heel Game of Thrones, mocht ik dat nog niet eerder gezegd hebben. Oh nee, heb ik nog niet eerder gezegd. Weten jullie het nu? Nou, anyways, was het dan voor deze video? Er valt hier verder niks meer aan toe te voegen, want alles wat ik hieraan heb kunnen toevoegen, heb ik hier al aan toegevoegd. Ja, dus dan is het beter om deze video te beëindigen. Dus, dames en heren, mochten jullie dit nou een super geinige of leuke of wat dan ook, in wat voor positieve manier video vinden, ja, ik kan Tyrion Lannister totaal niet nadoen. Mochten jullie het een leuke video vinden, vergeet dan niet dat duimpje omhoog te geven. Vergeet ook niet te abonneren op mijn kanaal, notificaties aan te zetten. Krijg je een melding binnen als er weer een super dope video online komt. En ja, tot de volgende keer weer hè. Tot ziens en later.